Wiels de strandgangers nog op in eer liggen, binnen deze meewerkers van de gemeente al op het strand te vinden. Het moet er weer spik en span uitzien dat de badgasten komen. Je moet het wel een beetje wat skin houden, hoor, want we denken bende. Beste zijn alweer een keer weekend net komen, als het droog is, dan dat kan gewoon net. Ja, er leidt altijd eruit zo. Het is topdrokte, maar het mooie waar komen de duis tussen de 2 en de 3000 mensen. Juist weer het wat rustiger, maar zo'n 200 badgasten, maar lieke goed moet er weer van alles gebeuren. Ik ben gemiddeld 10 meter in bij een bakwaai, maar mensen doen het niet. Ze zijn makkelijk, ze laten het lezen. Ik heb precies waar ze zitten, de grote ploegen. En jongs jeugd nog, en meisjes ook wel natuurlijk, maar bier, blikjes en flesjes. Die lieten flesjes zonder stage, dat wil ik net niet leveren, daar kreeg ik nog een glas van, want ik hoor ze kapot op de stenen, dat is ook zo leuk nog. Dat moet ik wel aan het zieken. Want je moet de Lietseberg net in het glas hebben. De gemeentemannen binnen net de enigsten die het van de morgen om 7 uur al op het Lemse strand te vinden binnen. Ja, wij zien wat muntjes en wat spullen die mensen bij de lezers is, maar ja. Kom je een soortje? Ja, een beetje gewoon spul, wat muntjes en wat euro's en ja, een beetje dat materiaal. Ja. Ik wist er net van, maar het is gewoon leuk om dingen te vinden. Gewoon wij is de skimmerploeg zo'n 2 uur dwaande om het afval van het strand te heljen. Om te juster minder mensen winnen, doggen ze de joet een oeroer. Dit is de tweede weekend dat we doggen. Is dat meer als hoorst? Ja, volle meer hoor eens een keer 2-3 dagen of zo. Maar dat, zolang het nou is de angst, nee, ligt hij het nooit geweest.